strikingly odd. Wat zeg je nou? Dat zal ik wel laat me zitten. Nee. Het is strikingly odd. Het is van Kevin Philip, want het staat erop. En Kevin is natuurlijk onze vriend. Ja. Uit Nederland. Goeie goochelaar. Ja, je zal hem op congres en zo en dat soort dingen. Hij is niet echt een goochelaar die zeg maar aan wedstrijden zo mee zou zijn, nou, denk ik. Nou, dat weet ik nog niet. Nee? Oeh, een verrassing. Dus een cliffhanger. Maar samen met Kevin hebben we een onwijs gave goocheltruc gemaakt. En ja, vers van de pers. Dit is het eerste exemplaar. Ja. Letterlijk en figuurlijk het eerste exemplaar. Dus Kevin, als je zit te kijken, deze is voor jou. Dit is het effect. Nou, laat eens zien. Je kent het wel. Je bent in een groep met mensen en er is altijd een beetje één iemand die apart is. Nou, dat ken ik eigenlijk niet. Waarschijnlijk ben je het zelfs. Oh, dat nee, maar dat heb je altijd. Er is één jongen en ben je een beetje de nou ja, dat. Ja. Nou, dan ben ik inderdaad zelf. Nee, precies. Dat heb je namelijk in de spelkaarten ook. Dat weten een heleboel mensen niet. Jazeker, dat heb je in een spelkaart ook. Ik zal het je laten zien. Ik heb hier een spelkaart meegenomen. En weet jij toevallig, heb je enig idee, welke kaart bijvoorbeeld in dit spel een beetje anders is dan, dan de andere? Heb je enig idee? Oh, het zou bijvoorbeeld, daar ligt ook zo mooi in het midden, het zou de joker kunnen zijn. Dat zegt iedereen. Dat is het niet. Grappig is namelijk, hij ligt wel naast de joker. Het is namelijk de schoppen koning. Joh. De schoppenkoning. Ja. De schoppenkoning is namelijk anders dan anders. Weet je waarom? Heb je enig idee? Ja, hij heeft soms een klein kaartje aan zijn zwaard zitten. Fantastisch! Hij heeft een kaartje. Nee, ja. Nou, doe eerst Magic Sword en daarna Striking the Old. Nee, hij heeft een rode rug. Oh, oké. Okay. Het is namelijk de enige kaart met een rode rug, zeg maar. Je mag even kijken of er geen, of dat geen plakkaart is of dat, dat er iets bijzonders mee aan de hand is. Volgens mij niet. Nee. Oh, volgens jou niet. Wat ik ook even zal doen is, voordat we verder gaan, even die jokers eruit halen. Dit is de klaverkoning, dat is geen schoppenkoning, want dit is namelijk de enige schoppenkoning in het spel. Ik wil wel even dat je belangrijk weet dat zo is. Goed, die schoppenkoning met die rode rug, die stop ik ergens in het spel. Vind je het goed? Is het een mooie plaats? Of zeg je van nee, hij moet ergens anders. Prima. Oké, prima. Goed. De jokers hebben we niet nodig. Die schoppenkoning ligt als enige met een rode rug ergens in het spel. Hij gaat er helemaal in. En het enige wat ik hoef te doen is het spel een beetje te schudden. En het grappige is, die koning die mengt zich dan als het ware met de rest van het spel. En als dat zo is, dan gaan we eens kijken waar die zit. Hij heeft zich lekker ertussendoor gemengd. En hier is hij. En het grappige is, zodra hij zich mengt, en je kan zien, het is de enige schoppenkoning in het spel. Dit is de klaverkoning. Dan wordt hij namelijk één met het spel. Dan verandert hij ook in blauw. Dat is toch wel te gek? Nee. Ja. Maar goed, dat is eigenlijk de truc niet. De truc is namelijk dat die koning altijd anders is dan de rest van het spel. En ik zal je laten zien dat het inderdaad zo is. Want het hele spel is rood, behalve die schoppenkoning. Dat is gaaf, hè?